Maar er is iets op dat bed. Er is iets op dat bed. Wat? Wat ik kan gebruiken. Dat is hier. Kijk, wow. Die bak is gewoon zacht aan je kop. Kijk hier. Nee. Waar zijn die kapjes van je? Hot things. Waar is die boiled dingen van je? Wat ik je had geleend. Het is daar op die stoel. Ik had het op die stoel gezien. Die broemtje want. Hallo. But ik maak een video. Is eigenlijk warm, guys. Dit waait meer en het is like zo stevig. Atalia, gotik asan pot Mama, even, ik maak een video. Are you blind? No, you didn't. Guys, het is zo stevig. En ik hou ervan hoe het lijkt. Zo gaat blauw. Jullie kunnen maar naar te zien. Bye. Okay. The real. Guys.